Bisschop, vandaag is het donderdag 29 september. En er is vandaag een bijeenkomst geweest met priesterstudenten en priesters. In het kader van de Week van de Sacramenten over het sacrament van boete en verzoening. Waarom deze bijeenkomst? Maandag zijn we begonnen met het doopsel. Vandaag donderdag het sacrament van boete en verzoening, de biecht. Omdat het een belangrijk sacrament is. Het is een sacrament waarin we de liefde van God vieren, zijn barmhartigheid. Je wordt uitgenodigd in je gebroken bestaan, je zonde te beleiden, ten overstaan van een priester die namens God je hoort en die ook met je in gesprek gaat en die dan ook vergeving mag schenken in naam van de Heer. Op die manier mag je de liefde van God vieren en ook zijn barmhartigheid ontvangen om opnieuw te beginnen, gesterkt door de barmhartigheid van God. Want waarom beveelt de kerk het sacrament van boete en verzoening aan de biecht? Je kunt ook zelf je zonde beleiden in een gesprek met God. Het is zo dat je natuurlijk in gesprek kunt zijn met God in het gebed. Dat doen mensen ook veelvuldig. Maar wanneer je je zonde beleidt of wanneer je werkelijk uitspreekt wat je verkeerd hebt gedaan, dan leg je in zekere zin ook de reactie erop uit handen in de handen van de priester. Die dan jou kan bemoedigen, die je ook kan berispen, die je ook kan aansporen om je leven in het licht van het evangelie te beteren. En dan vergeving te schenken in naam van God, zodat je zelf ook werkelijk een voornemen kunt maken om het goede te doen en zo het kwade te overwinnen. De barmhartigheid van God willen zoeken, zei u, wordt ingegeven door de Heilige Geest. Het is zo dat wanneer wij nadenken over ons leven en op het spoor komen dat we mensen zijn die tekortschieten, fouten maken, echte zonden begaan, dan is het een geschenk van de Heilige Geest als je naast het vinden van je gebrokenheid ook de bereidheid hebt om eerlijk ten overstaan van God uit te spreken wat de zonden zijn en dan ook te vertrouwen op God. En een daad van vertrouwen stellen, het sacrament van boete en verzoening, dat doe je niet op eigen kracht, dat is ook in kracht van de Heilige Geest die je daarin steunt en inspireert. Bisschop, wat maakt iemand tot een goede biechtvader? Een biechtvader is iemand die in naam van de Heer luistert en vergeving schenkt, omdat Christus zelf ons daartoe de mogelijkheid biedt en ook toerust in kracht van de wijding. Een goede biechtvader is iemand die niet alleen biecht hoort, maar die zelf ook biechteling is, die ook uit eigen ondervinding weet wat het betekent om door God vergeven te worden en barmhartigheid te ontvangen. Iemand die zelf biechteling is, wordt ook gekleurd in zijn biechtvader zijn door deze ondervinding van barmhartigheid.